Iedereen. We kennen geen risico nemen, dan lui met verkeerde bedoelingen. Moet van allen alles doorchecken. Want de heer ordinair is wel een goede call, maar niet goed. De heer ordinair vliegt rechtstreeks van Rienkel Airport. Houd er rekening met het cabinepersoneel gaat deze door de voetgang zien in een vliegmachine. Wait, stand up met die stokjes. Die gaan helemaal weg. Ik hou van dansen en kantaren, ja wat sfeer. Anders een keer, wat anders een keer. Of ik doe weet dat het zij niet gaat passeren. Wat anders een keer. En dan heb je van dat. Dan binnen een juni. Van die alle feestjes als vanzelf. Ja, ik zoek nog verder. Wie niet is die artiesten, is er weer een alarmje. Oh, wat een hekel aan de koelmolen. Ik zou er met nemen. Hallo, allerlei wat hier aan de kant zo'n begroezeld.
Dat is jammer. Dank je. Je hebt een ganswissel. En dit is ook een nummer wat niet live te zingen is trouwens. Wacht, tot ik iets. Ja, maar goed. De eerste man heeft de microfoon nodig. Met de toon, hallo met op en oor, want de neus gaat in de kiel. Ging nu niet alleen, als er een mensje ging, want de neus gaat in de kiel. Want straks is het gedaan, dus is ze nu van een hoed. Er wil niks niet te spullen op die trommel, op die toet. Gooi met de door, hallo met op en oor, want de neus bij de kiel. Gooi met de door, hallo met op en oor, want de neus gaat in de kiel. Denk nu niet alleen, als er een mensje ging, want de neus gaat in de kiel. Want straks is het gewoon, dus is het nu voor haar doen. Dat doet niks niet te spelen op die trommel, op die toet. Gooi met de door, en doe niet op en op, want ze leest bij de kiel. We zijn in het zuiden, ja tussen berg en dal. Daar is het te beleven, met de mong en carnaval. Feest van chatterijen, de bier is weer. Zee is prima. Viva la Maria, we houden van het lekker in een ander van de hoofd. Relax, opbluten, wanneer het komt. Relax, opbluten, pistolen hebben de bloeden. Relax, opbluten, kom goed en wat het komt. Sinds gedaan is de leuk van een hoed. Dat wil niks niet te spullen op die trommel, op die toet. Gooi met de bal en doe mee op de
voor u. Oud-Oersel. Dames en heren, hier is madame, de Zuid-Antwerpse Kroesel met Hanneprins, Pascal de Eerste, Drenker en Appel, Prins Michael de Eerste. Hallo! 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 Leg je gelaat weer, Prins Michael de Eerste! Hallo! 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 Voorbereiden met de controles, veiligheidscontroles. Van de radar. Ik zal ervoor zorgen dat er dit al niks ontbreekt. Air ordinair is goede koop, maar hier verder. Dus de co-piloot Winnie is nogal een eigenzinnig type. Maar een vlug. Feilloos naar de bestemming. Feilloos naar de bestemmingen is een co-piloot. Winnie is bijzonder enthousiast. En aan de onderkant. Op de vloer kunt je zien dat die stiepjes met leeg, dat wil ik geweest. Als ze beginnen te roken, dan is het seizoen aan de voertuig toe. En toen komt het weer. Dus kon ik nu even demonstreren, Winnie, of er sprake is van turbulentie. Turbulentie in de koffie. Altijd air ordinair. Is geen geld. En er komen altijd op. We hebben volledige ervaring, want er is een co-piloot Winnie. Ik geloof dat de helft van de cabine was in. Super
Zeg even verkeerd hoe het zegt, hè? Hallo! Alle dagen is het weer aan. Ja, leuk. In Oezand. Veel zin. Speciaal voor u. Wintertiefen ist gewonnen. Dann pack ich mich den Trend und trag mir nach Tiroler Land. Ja, nog een verdwaalde schwing. Dan kennst du Hypatie een ijsbeer, een pinguïn of een Eskimo-machine. Op een reisje naar de Noordpool. Maakst u van alles weg. Maakst u van alles weg. Wir tanzen, singen lieden und zo. Wir machen Gassen und singen und zu tun. Cheerio, na na na, na na na. Cheerio, na na na. Want de leeft maar in de kier. Denk nu niet alleen aan zijn gansje geen, want de leeft maar in de kier. Want straks dat het gewonnen is, zo leuk wat doen. Dat heb ik niet spelen op die tanden of die van de dag. Hallo, want de leeft maar in de kier. Want straks is het gewonnen, is ze leuk voor een hoed. Dat is niet te spelen op die toppen op die toet. Goeie met de door, en loeren op de door, want ze leest ben ik hier. Hey! En de huurste dan een receptie te veel gaat, die kan niet serieus blijven. Je hebt ze de echte netwerker die mee. Ik heb al 6 recepties gehad, geen probleem. Kom gaat u bij me, geen enkel probleem.
hij zit niet. En natuurlijk ook Ekkelder doen met alles wat rood, vallen in de top en we komen niet meer stop. En we gaan naar de top met volle bovenal. Allah! Inderdaad, alles werd anders met net van de netteke, de net die we nog pelsen door het doen is. Neem niet zakken vullen, geen bronksnorrie, geen leert gewoon het ganz anders doen voor een netwerken. Vanavond extra receptie. Ja, ga mee, ja. Ja, dat hoeft. Ik heb dat te veel stonden. Ja, ik heb het al. Kijk al hier. Here we go! Ja, bel als je een oplossing hebt. Wat is dat voor kapulie aan de kant? Ik heb geen idee. Hartstikke vers. Lekker. De volgende ziet, hè. Hartstikke. Twee wandelen met z'n allen op stand en we betogen met gemaakt. Twee zorgen tot een lekker stuk en worden in het hart geraakt. En gingen totdat hij als kon en zag de eerst om de doek te best. Hier ging eens uit wat tegen op en zag jongens, hier van die slis. Veel lagen plat, plat, platter dan de navigatie handen. Hier liggen soms met waaien in de pumpen, maar keer niet in zijn melding.
Polonaise Vietnam. Zondag gezegd of gezeur. Nog eens café, om 9:30. Goeiedag, Roesel! Nog eens kijken naar de oefening!